butsenspecialist. Ja, butsenspecialist. Jammer, dat wordt er net meer, dat jij dat net meer. Deuken. Ja, wat nou deuken? Een buts is een buts. En die wil ik weer boven water hebben. Letterlijk en figuurlijk. Ik heb hier een dongerskwale gehad. 20 jaar lang heb ik een dongerskwale gehad. Dat deed ik eerst met mijn eerste vrouw. Daar ben we samen begonnen. En daar moest ik helaas uitskieten van in 86. Toen hadden we een demonstratie met jongensje en dat ging net goed alle keer. En zij weer vreselijk wurg en ik zei dit komt net goed zo. En later werden ze wat trainen en met de fiets voort en tegenwoordig lekker op een racefiets voort. Maar 15 kilometer voort en ze zei van Lea van mijn huis mag me ophellen met de auto want ik ken het meer. En dat het bedaard dat ze 4 maanden later in het ziekenhuis 4 maanden later overleden is. Dat, ja, toen waren de dongerskwalen een hele oor-item van wat moet ik nou. En dan tref je een man uit de Lemmerwaai, Gosse Wouda, die zei van jongen kom eens een keer dat we een leerling doen van de dongerskwalen. Ging eens een keer mooi naar het centrum lasopleiding in Lelystad. En dat heb ik kunnen dingen. En toen heb ik daar wat geleerd en ik heb nog een paar diploma's halen, wat grappig. En dan ging je wat meer in steelwerk. Als er een doek in het schip zit, of een buts in het schip zit, dan bloedt er water in zitten, product bloedt erin lezen. En de skippers die hebben daar verschrikkelijk een hekel aan. En dan ben ik zo van, hoe kan ik dit oplossen? En dan ging je daar eens, ik letterlijk en figuurlijk op bed lezen. En dan denk je, nee. En dan denk je van, hoe moet ik dit hebben? Hoe zit ik dit doen? Het schijnt dat je een vrij unieke aanpak hebt. Ja, eigenlijk een beetje een gewelddadige aanpak. Want ik gooi er nog wat hydrauliek op. Het wordt echt wel mijn kracht wordt het eruit halen, want ik doe het koud. Scheepswermen doe het ik wel. Ja, hetzelfde werk ik wel, echt wel. Maar alles wordt er warm stookt. En dat is jammer, want elk verwarmd stuk ijzer is een verzwakking. En ik doe het puur koud. En dan hou je de moleculen het allerbeste bij elkaar. Maar als je zorgt dat het vlier weer mooi strak wordt, ja, dan ga je mooi de toem omheen weer naar huis daar. Dat vind je prachtig.